De KR Poststritte rint van de snelweg naar het treinstation. Het is dus net heel gek dat er een protte verkeer hoe de diek hinnenkomt. Nevens de buurt is het de laatste jaren zelfs nog drukker worden door besluiten van de gemeente. Heerenveen heeft meer uitvalswegen, maar doordat die uitvalswegen aan beide kanten uitsletten binnen. En dat het verkeer nou grotendeels door de KR Poststritte moet. Dus via de internet de mogelijkheid, behalve dan de Atalanta-stritte. Omwenners hebben we verschillende ideeën betocht, zodat er minder verkeer hoe de KR Poststritte komt. Wij hebben voorstel om een extra aanslag te maken. En we hadden ook om bepaalde viaducten hier in Heerenveen open te stellen. Dat de ene erin gaat en de andere eruit en je richtingsverkeer van te maken. Maar ze willen het nergens naar luisteren. De gemeente kan hem net in de kritiek van de buurt vinden. Omdat er al meerdere keren hoe is met de buurt West had. Feitelijk alles wat je bedenkt over verplaatsen of het maken van een transferium of andere oplossingen. Ja, dat helpt eigenlijk niet echt voor het vervoer. Want mensen willen toch bij het station zijn.